Onze vaste basisopstelling zit er opnieuw. Chef sport Christophe Liberlo, voetbaljournalist Marnik Geukes, feitjesleverancier Siebe van Heusden en ikzelf, Matthijs Dumery als host. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Ja, Marnik, Christophe, 1 profclub heeft geluisterd naar onze oproep vorige week, de nieuwste. Thuistruitje van Sporting Hasselt hebben we wel mogen ontvangen, is vandaag afgeleverd. Publiciteit van Dries Mertens erop? Of, nee? Er staat niet Dries Mertens van achter, maar we gaan het zeker daar nog over hebben, natuurlijk later in de uitzending. Maar dus een warme oproep aan al de anderen om nog een nieuw shirt. Inderdaad, we hebben nog plaats, want voor de rest moeten we het nu nog doen met de retro-truitjes of het truitje van vorig jaar van Lommel. Ja. Nu, de retro-truitjes zullen wel blijven hangen, die zijn te mooi om in de kast te steken. Juist. Nu goed. De derde outfit van Genk was ook wel een meevaller. Inderdaad, mij geeft het een beetje het gevoel dat het een extra thuistruitje is. Ja. Het is zo, ja, het is Beetje pyjama kleur vind ik wel, maar goed. pyjama kleur. De Gustibus, hè. Ja, gewoon ook doordat het wel hetzelfde tint blauw een beetje is. Ik zag ook veel reacties op Instagram van, is dit niet gewoon ons thuistruitje? Maar Ja, het is de kleur, hè. Het is een kleur die... ja, voilà, inderdaad. Nu, de wedstrijd van Genk begon niet enkel met nieuwe truitjes, maar ook met een mooi eerbetoon aan Genk van Michiel van de Weert. Maar niet enkel de Genk-fans, eerder een mede-Genk-supporter, ook de Westerlo-fans deden mee. Dat was ook mooi, hè? Ja, vond ik heel knap. Vooral dat ze zelfs een mini-tifo eigenlijk klaargemaakt hebben. En mooi. Niet zomaar even met een spuitbus wild erop gevlamd Michiel. Maar ze hebben er nog werk in gestopt ook. En zeker in deze tijden van waar de zuurtegraad al eens hoge pieken neemt, vind ik het echt wel knap. De manier waarop dat de Westerlo-fans dit aangepakt hebben. Ja, in hun clubkleuren, hè. En dat is het mooie ook. Ik bedoel, het is... Het over dit soort tragische dingen overstijgt het voetbal. En moet het voetbal overstijgen. Altijd. Ik vond ook dat je... Brian Heijnen, die is pas... Ja, in de aanloop naar de match was hij al met de match bezig. Maar dat moment was hij helemaal begaan met de ouders van Michiel. Mhm. Die match die telde op dat moment even niet precies zo. Je zag dat aan hem, dat hij... Dikwijls, als er zoiets gebeurt, dan is dat zo verplichte kost en dat afhaspelen. En nu zag je echt wel, en heeft dat ook gezegd, hè, dat hij er echt mee begaan was. Ja, zal hem wel gekend hebben, zeker, Brian. Ja, natuurlijk. Ja. En nu, ik moet zeggen, ik was dan in het stadion. Het was wel echt een kippenvel moment. Je voelde het ook aan iedereen. Ook zeg het, bij de minuut stilte. Dan, als je dan rond je kijkt, is vaak nog wel eens mensen die dan toch nog iets aan het zeggen. Zo, nu was iedereen gewoon echt wel muisstil en aangedaan ook. Ja, absoluut. Pakkend. De wedstrijd zelf dan, we zeiden al, niet enkel met nieuwe truitjes begonnen. Want er was precies ook een dresscode voor de Genk-aanvallers, zijnde blond haar. Behalve dan de Rossi. De Rossini vond ik al wel. Dat komt nog, dat is voor volgende week, heb ik gehoord. Nu, maar het is niet nieuw, hè. Dus Yokoyama, die heeft al... die kijkt wel op naar Ito, hè. En ik denk dat nadat Ito zich liet blonderen, Yokoyama toch ook wel daartoe geïnspireerd was. En ja, Ehrenberg is blond van zichzelf. Dus, Het is geen cadeau voor commentatoren, hè, denk ik. Nee, want ze zijn dan ook... Ja, ze hebben een beetje dezelfde postuur. Alleen, gelukkig hebben ze heel verschillende loopstijlen. Ja. Alle 3. Ja, Ito, dat weten we. Ja, dat is zo'n beetje houterig. Die sloft zo'n beetje. En de 2 anderen, ja, die hebben ook een specifieke loopstijl. Dus daaraan zie je het dan wel. Ik vind het ook wel straf eigenlijk, die Japanners dan, dat die hun haar laten blonderen. Je ziet dat vaker, hè, Gens ook. Mhm. Nu ja, eigenlijk waarom een Japanner niet en een Belg wel. Maar ik vind het speciaal. Zeker. Gotto vorig jaar ook. Hè. Ja. Het valt gewoon feller op als zij het toen vinden. Ik moet zeggen, ik heb er een klein stukje aan overgebleegd. De Japanners sprongen wel niet alleen met hun haar echt wel in de schijnwerpers. Want ook die van Westerlo. Zeker in het Sakamoto begin, totdat ze moe werden. Ja, Sakamoto en Saito. die waren echt wel heel quick. En dan, ze legden al heel snel de Genkse pijnpunten bloot. En er wordt nogal gezegd van, ja, Genk achteraan. Maar het zit niet achteraan, hè, dit. Hè. Dus het is gewoon... Je moet hen ook al tegenhouden op het middenveld. Ja, voordat ze bedoel ik, achteraan aan de bal moeten. Dus middenveld en Bangura speelde een dramatische wedstrijd aan de bal. Maar ook zonder bal. Je ziet bij het eerste doelpunt ook hoe dat hij veel te fel in duel gaat, zich laat uitkappen en dan alles open ligt. Maar dat was in meerdere fases zo. Ja, en ook, hij wilde dat aan recht zetten en hij volgde dan de man die hem gepasseerd
was. Ik weet niet meer precies wie het was. In plaats van dan eigenlijk de andere man te dekken. Dus ja, hij moest hem niet volgen. En het is niet alleen Bangura. Dus, en dat was vorig jaar al het probleem. En dat blijft een probleem. Heel veel Genk-spelers denken vooral in balbezit. En hebben problemen met hun positie en balverlies. En ja, dat kwam hen weer bijna duur te staan. Ja, want ze kwamen heel snel achter. Het werd 1-0 omdat Orega ook volledig alleen gelaten werd. Ja, maar nee. Maar ook al ervoor. Ja, ik bedoel, ze worden uitgespeeld aan de zijlijn en dan gaat Bangura heel veel in duel. Waar hij echt soms, je moet niet bij elke bal in duel gaan. Want op het moment dat je daar, als je op die positie duels verliest, ja, dan komt het open tegen. En dat was nu ook. Dus ze spelen het heel goed uit, Westerlo. Want ja, ze schoven elke keer die bal er moest altijd iemand uitstappen. Ja, er moest altijd van Genk iemand naar binnen komen. Want ja, dan, uiteindelijk krijg je dan de buitenste vrij. Dat kan niet anders. Hè. U trapt hem wel nog goed binnen. Ja, trapt hem hoog binnen. Zeker. Nu, het leek dan ook even 1-1 te worden. Was die bal nu over de lijn of niet? De lijnrechter en de VAR zeggen van niet. En dat is, het probleem is, denk ik, bij lijnrechters, dat die wait and see er zo in zit bij buitenspel. Dat ze dat ook gaan toepassen op dit soort toestanden. Het probleem is dat bij buitenspel de VAR altijd kan ingrijpen, want die lijnen zijn er altijd. En dat die bij een doelpunt ja of nee niet kunnen ingrijpen, want de doellijntechnologie is er niet. Dat is wel heel raar en het mag wel wat geld kosten. Sorry, in al onze omliggende landen zou de scheidsrechter gewoon op zijn horloge gekeken hebben, niet om te zien hoe laat het was, maar wel of dat doelpunt was of niet. En ja, dat is natuurlijk... Want ik kreeg dus een berg berichtjes, moet ik zeggen, en die bal is toch binnen. En jongens, maar bewijs het. Gewoon objectivering. Bewijs het. Er is geen enkel camerastandpunt waarbij je 100% kan zeggen van we staan een camera die parallel staat met de lijn en waar je ziet dat er een streepje groen is tussen de bal en de lijn. Want dat is de enige manier en het enige moment dat je zeker op het moment dat het een doelpunt is. Dat de bal de lijn... Ja. Nu hadden wij ook... Iedereen had daar, die beelden bekijkt, is voor 99% zeker dat hij binnen is. Maar 100% kan je niet zijn omdat het juiste beeld ontbreekt. Nee, maar je kan ook niet 100% zeker zijn dat de bal er niet over was. En dan vind ik wel dat de grensrechter, wat je zegt, is waarschijnlijk terecht dat die wacht op dat moment. Ja. Maar ja, die mag op voorhand, als hij aan de match begint, toch wel geconcentreerd en attent zijn en wetende wat van hem verwacht wordt in welke situatie. Ja, want anders dan ga ik daar volgende week ook staan en geef mij maar een vlag. En ik loop wel wat op en af. En ik zeg wel, offside, geen offside. Ja, sorry, de VAR is het dan maar. Stof maar. Als het daarvoor is. Ja, dat begrijp ik. En vooral als hij hij stond goed geplaatst. Maar er zit een paal tussen. Er zit een paal tussen, dat is zo. Maar dan nog moet hij beslissen. En ik vind het te makkelijk dat je dan gewoon zegt, ja, ik ben niet zeker dat hij er niet over is, dus geef ik maar dat hij er niet over is. Ja, normaal moet hij zeggen, als ik voor 51% denk dat hij binnen is, dan moet ik de goal geven. En dat is het verschil met buitenspel natuurlijk. Nu, bij buitenspel is het niet zo erg dat hij fout zit. Want dan wordt hij gecorrigeerd door de VAR. Maar zijn oordeel is cruciaal, want de VAR kan hem alleen verbeteren op het moment dat zij 100% zeker zijn. En ik dacht meteen ook, moest zo op het moment van, hebben we nu doellijntechnologie of niet? Want ik dacht, gaat Visser nu op zijn horloge kijken of niet? Die is er niet. Want jij zei ook, Marnik, dat bij Europese matchen Ik heb gestuurd naar mensen van Genk, is hier doellijntechnologie? En zij sturen me terug. Bij Europese wedstrijden is dat verplicht en hebben wij dat. En dan bedenk ik me ook, dat kan het toch niet zo duur zijn om het, als het kan voor een paar Europese wedstrijden. Dan kan het, dus dan zal het een ander systeem zijn, denk ik, dan de horloge. Ik weet het niet. Zal het niet zijn omdat kleinere ploegen dat dan ook moeten installeren? Iedereen is overal of nergens. En dat is het probleem dan toch? Dat zal het probleem zijn. Maar het kan toch, we hebben het er straks al over gehad onder elkaar. Het kan toch niet zo duur meer zijn? Ik bedoel... Het zou toch goedkoper moeten worden in de loop van... GPS. Een wasmachine die was 50 jaar geleden was een wasmachine ook onbetaalbaar. Ja, dus alles moet ook een beetje goedkoper worden, denk ik. We hebben toch GPS en alle mogelijke systemen om... Nu, Mark Cornelis is het allemaal aan het uitzoeken voor ons op dit moment. En we gaan er vanavond en morgen in de krant een artikel over hebben. Dus dan komen de antwoorden, of de meeste antwoorden. Nu, de bedenking die ik mij maakte dan van, hebben we doellijntechnologie of niet? Toen ik door had, nee, we hebben dat niet.
dan bedacht ik meteen van, ja, waarom staat er dan geen camera op die doellijn? Ja. Want dan zie je het ook. Ja. Nu, daar staat er misschien ook nog een paal voor. Ja. Hè? Maar goed, dan kan je het toch zien. Hm. En daar hebben we het dan ook over gehad. En toen was de conclusie, ja, dan zal je op elk terrein, op elke doellijn een camera moeten zetten. En de Zone heeft nu al camera's tekort, denk ik. Dus zal dat dan weer het obstakel zijn. Maar als we het daarover hebben, in profvoetbal in België, over dat er te weinig camera's zijn, terwijl ja, dat je met je gsm... Iedereen heeft een camera op zak, ja, altijd. anders moeten we vragen wie in Genk op de lijn zit van de doellijn, dat hij zijn gsm boven haalt. Beurt om Even beurt filmt. filmen. Ja, hè. ja. Nee, maar we lachen ermee, maar eigenlijk is het toch ongelooflijk. Nee, ja. Maar dus, nu- ja. Want nu wint Genk en wordt Ja. er eigenlijk, wij babbelen er wel over, maar de meesten zijn er al niet meer over bezig, gewoon omdat Genk gewonnen heeft. Het zou en een het wereld geen- van verschil zijn, mocht het wel, Tuurlijk. Tuurlijk. bepalend geweest zijn. Hè. En zo leek het ook nog te zijn, want het werd dan ook 0-2 al snel. Nadat Smets ongelukkig zijn eigen keeper verschalkt. Ja, hij probeert die bal gewoon weg te werken. Maar op een schot weer van Saito, die heel veel ruimte kreeg weer om naar binnen te komen en te trappen. Hij wilde zich echt zoveel ruimte. In die periode gaven zoveel... Het leek, we waren met elkaar bezig met Stijn Joris, de medewerker. En zeiden ook van, dit lijkt wel een basketbalwedstrijd. Hè. Dus die bal die ging constant op en neer. Er waren constant omschakelingen. Er werd op voorhand had dan wel had hij Storp gezegd van ik wil niet dat we de bal te lang rondspelen en breed spelen, dat moet vooruit gaan. Maar dit ging eigenlijk wel te goed vooruit, waardoor je ook heel open staat in omschakelmomenten. Dus dat was eigenlijk op geen enkel moment organisatie. En Torp noemde het na de wedstrijd, we vergaten gewoon te verdedigen. En daar leek het ook wel heel fel op. En dan dacht ik op dat moment van, dat wordt moeilijk om dat nog om te draaien. Ja, het was 0-2 en ze zullen bij Westerlo op dat moment wel hebben gedacht, gaat het eindelijk gebeuren, toch Siebe? De ban leek eindelijk gebroken, maar toch ging Westerlo opnieuw onderuit in de CGK-arena. De Kemphanen kunnen er nu al 10 wedstrijden op rij niet winnen. Hun laatste zege dateert van 12 maart 2011. Meer dan 15 jaar geleden dus. Vorig jaar was het ook al bijna zover. Want toen heeft, dacht ik, in minuut 94 of zoiets nog de gelijkmaker gemaakt. Dan waren ze bij Westerlo niet helemaal tevreden destijds met de spelleiding. Het was nu iets anders. Ze zullen nog een jaartje moeten wachten erop, minstens. Maar, moet ook wel gezegd, er was een heel andere reactie op de achterstand dan vorige week in Waregem. Hè? Ja, maar dat heeft ook te maken natuurlijk 1 met het moment in de wedstrijd. Het is nog vroeg. En 2, thuis. Hè. Dus je kreeg direct wel wat gefluit uit de tribunes. En dan zie je dat supporters... ik zeg ook aan het aantal berichten dat ik plots nog extra binnenkreeg. dat het hoog zit bij supporters als het minder goed gaat. En zeker zoals nu, iedereen vreesde echt wel een mislukte seizoenstart. Hè. En dan krijg je zoiets van bloed, zweet en tranen. Dat is iets wat altijd geroepen wordt. Maar nu zag je die ploeg ook echt wel aan de slag gaan. Van waar het kwam weet ik niet, maar het was wel een goed tegen. Uiteindelijk zei Torp na de wedstrijd ook van misschien was dit wel het perfecte scenario. Misschien was het wel goed dat die 1-1 nieuw was goedgekeurd. Want nu kwamen we van zo ver. Als je hier geen vertrouwen uit kan putten, dan... dus we hebben echt wel getoond dat we als ploeg van heel ver kunnen terugkomen. Dat moet wel een boost geven, want het was wel indrukwekkend. De manier waarop het gebeurde. Als je zo benadeeld wordt of dat gevoel hebt, ja, dat geeft ook altijd extra krachten natuurlijk. Zeker nog voor rust werd het 2-2. Durosinmi scoorde zijn tweede van het seizoen op strafschop. Heine meteen daarna de 2-2. En dan na rust scoorde de ingevallen Bibou het winnende doelpunt. Op voorzet van Ito van op rechts, die dus op rechts mocht staan. Ehrenberg op de 10, Yokoyama op links. En dan Heijmans, het kind van de rekening. Ja, dat is zo. Dus het zijn, weet je krijgt het verschil is heel groot als je met Ito op rechts speelt. Die voorzetten, vorige week heeft hij hem wel van op links gegeven op Durosinmi. Maar hij voelt zich gewoon duidelijk beter op rechts. Nu die laatste, daar zat dan wel even mee, want die bal wijkt af. Waardoor Bibou
afwerkt. Maar ook dat doelpunt van Heine zat iets wel tussen. Met die bal richting tweede paal. Yokoyama is een heel ander type. Is echt zo de echt typische winger. Heeft echt wel diepgang. Dus als je met Ehrenberg op rechts speelt, heb je iemand die naar binnen komt en ruimte maakt dan voor El Ouadi. Nu heb je echt wel aan de twee buitenkanten. Maar dan heb je ook nog eens El Ouadi die trouwens niet zijn beste match speelde. Die veel minder energie. Ja, die is heel laat begonnen. Zit natuurlijk ook nog met een transfer ergens in zijn achterhoofd waarschijnlijk. Maar als die ook nog eens bij je kan opkomen, dan zie je dat ze aanvallend toch wel het een en het ander hebben. Nu ja, dan komt Heijmans in de weegschaal te liggen met Ehrenberg. Hè. Ehrenberg die goede momenten had, maar ook minder momenten. Die terugverdedigen moet wel beter worden. Want dat is een paar keer dat hij echt wel niet, vond ik, alert was. Maar je ziet wel, hij brengt wel snelheid in het spel. Hè. Dus hij combineert, hij loopt niet met de bal, hij speelt in, hij beweegt zelf. Dus ja, het is een heel andere samenstelling met die drie. En ja, dan is zoals je zegt, Heijmans even kind van de rekening. Maar ja, ik denk wel dat Heijmans viel ook heel energiek in. Het is iemand die makkelijk scoort, die zeker zijn rol nog gaat spelen. En ja, wie weet ook heel snel zijn basisplaats weer kan inpakken. Ik vond Yokoyama inderdaad ook wel erg sterk, want je gaat nog naar de speler van de week vragen. En ik had eerst hem in gedachten, maar ik was op Lommel, dus ja, ga ik toch iemand van Lommel kiezen straks. Maar vooral ook bijvoorbeeld bij de penaltyfase, waar je nog altijd over kan discussiëren of dat eigenlijk hands is of niet. Maar goed, de regels zijn zo, dus terecht strafschop. Maar hij dringt zo aan dat hij die bal nog een klein tikje geeft, waardoor dat er hands gemaakt wordt. En dan zie je wel van, ja, dat hij scherp is, dat hij wil. Ik vind ook op de juiste momenten dat hij weet van, ja, ik moet echt een actie maken of ik tik die bal even terug en ik zoek de combinatie opnieuw. Zijn voorzetten vind ik dikwijls ook scherp indraaiend. Zo. Daar zit iets achter, daar zit een bepaalde doortastendheid achter. Nu, maar je moet dominant zijn. En dat is het grote probleem bij Yokoyama. Je moet echt op de helft van de tegenstrever spelen. En hij moet zijn acties kunnen maken met gezicht naar doel. Het is niet degene die wat fysiek sterker en als je dan in de problemen zit, de bal kan bijhouden en zo. Daar heeft hij het wel wat moeilijker. En daarom denk ik ook dat die keuze zeker viel in een thuismatch. Nu, we hadden het even over die hands, over die strafschop. Ik vind de regel nog altijd bullshit. Hè. Sorry, maar dit is het soort... Het was precies hetzelfde, denk ik, dan KV Mechelen Standaard. Dat was dan nog eens helemaal in de hoek van de grote baklijn. Dus toch, dus nul opzet bij. Maar die arm is van, dus volgens de regels is het strafschop. De arm is van het lichaam. Het geld en de regels zijn er voor iedereen. Maar ik vind het als voetballiefhebber. Dat is het enige voordeel is dat het iets duidelijker is. Minder interpretatie mogelijk. Het fijne is dat in twee matchen dezelfde gelijkaardige situatie op dezelfde manier is ingeschat en bestraft. Oké, dat is het goede. Maar als voetbal, dat is al iets. Ja, dat is zo. Maar als liefhebber heb je toch zoiets van... Jongens, is dat nu hands? Ja, moeten we daarvoor een strafschop en dus een doelpunt. De factor opzet of niet vind ik nog altijd... en als je dan... nu zegt men, je haalt die bal van de lijn onopzettelijk uit het doel. Oké, maar zo in dat duel... Ik bedoel, hij gaat ook in duel, Sandra, op een manier dat je in duel gaat. Hè? Dus je kan niet echt je armen op je rug binden. Hè? Dus hij maakt een beweging en dan gaat die arm mee. Hè? Dus ik ga het hier nu niet voordoen. Die zetels zitten zo diep dat ik vrees ik nooit meer gerecht raak. Maar, Nu goed, een geluk voor Genk dat het wel een strafschop is dan. En de ontlading was dan ook heel groot na de wedstrijd. Vooral bij Torp en de staf zag je... Ja. Er zat wel wat druk op, hè? Natuurlijk zat er druk op. Dat heb ik voorhand nog gezegd, vorige week ook van. Ja, dat mag je eigen leven gaan leiden, hè, dat je niet kan winnen. En wat hij ook zei van, we willen een thuisreputatie. Want als je een goed seizoen thuis hebt, dan heb je gewoon een goed seizoen te koer, want die punten verplaatsen en je pakt die wel eens ergens. Maar dan moet je op thuis het maximum benaderen. Ik bedoel, minstens 3/4 van uw thuismatje winnen, dan staat je vrij ver.
En dan moet je dit soort matchen over de streep trekken. Nu, als je zag, ik heb het genoteerd, de expected goals, 4,24 tegen 0,85. Ja, dan kan je wel spreken van een verdiende zege. Hè. Zeker. En dan moet je die ook zeker vieren. Hebben jullie de speech gezien van Torp achteraf in de kleedkamer? Nee, heb ik niet gezien. Het was heel opvallend. Hij zei tegen de spelers van ja, als je dit soort overwinningen niet gaat vieren, dan kan je beter stoppen met voetballen. We moeten dit zeker vieren. En toen kwam er vanuit het diepste van zijn buik een hele luide congratulations. Dat was opvallend. Nu, in die speech, waarin hij zegt, jongens, geniet ervan, zegt hij ook wel, maar wel jammer voor jou, Kenan, tegen Kenan Haroun. Want die jongen maakt zijn debuut en 10 minuten later zit zijn seizoen erop. Dat is dan wel een hele zure. Ook al omdat je weet dat hij vorig jaar precies hetzelfde heeft aan de hand gehad. Hè. Ja, aan de Nou, andere als je kant. dat ziet, hè. Ja, Als je dat ziet. Ik krijg er nu nog kippenvel van, zo mijn haar op mijn armen. Gewoon omdat, als je ziet hoe hij daar ligt en weent en heel zijn wereld die instort. En ja, zo'n jonge kerel, daar heb je dan heeft- echt mee te doen. Ja, en die had dat echt een goede voorbereiding achter de rug. Want ik heb dan de wedstrijden gezien tegen Beveren, AZ, Leverkusen, Twente. Hij was echt een van de mannen. Ik had al tegen Stijn Ors gezegd ook van, waarom brengt u nu Harouni voor Bangura? Al vroeger. Want Bangura die speelde echt een draak van een match. Je zag dat, die was heel onzeker aan de bal. Dus Heel snel geel ook moeten pakken. ja, maar ook, Christophe, je weet ook, als je geen enkele goede bal goed raakt, ja, dat komt niet meer goed hè, in een match. Dan ga je twijfelen. En, Nee, maar als je dan geel hebt, ja. dat is nog moeilijker. Hè? Ja. Dan speel je nog meer met de handrem op. en dan komt Haroun en hij valt heel scherp in. En dan blesseert hij zich bij die eerste tackle al. En dan zie je, maar ze hadden al 3 wisselmomenten gehad, denk ik. Maar dan zie je ook aan hemzelf dat hij wel door wil en zegt van ja, het gaat wel. En ja, was het de eerste keer al gescheurd of niet? Weet je niet, want het kan even goed gescheurd. Ja. Er zijn heel veel mensen die nog een halve match spelen met een gescheurde kruisband. Dus waarschijnlijk zal hij de eerste keer al wel gescheurd geweest zijn. En dan gaat hij een beetje aan, want dat is dan zonder contacten dat hij wegglijdt. En ja, dat er geen vreugde-uitbarsting was eerst in de kleedkamer, dat heeft daar zeker mee te maken, denk ik. Want ja, je ziet daar je ploegmaat, die zo wereld is ingestort. Iedereen weet ook dat hij dat nog maar pas aan de hand gehad heeft ook. Nu, hij heeft 1 groot voorbeeld en ook een man die een voorbeeld was op het veld. Zaterdag, dat is Brian Heijnen. Die heeft het ook aan de 2 kanten voor gehad. Is sterk teruggekomen. En Luca Ooyen is basisspeler op dit moment bij Heerenveen. Scoort, denk ik. En hij was dicht bij een doelpunt nu. Een assist. En hij heeft een basisplaats bij Heerenveen, doet het daar goed. Ook iemand die dan... Dus er zijn voorbeelden genoeg van spelers die aan de 2 kanten het kruisband hebben gescheurd. En die nog steeds terugkomen. Hij is nog jong. En hij heeft echt wel veel talent. Hij heeft de kruispasses van Haroun heb je nu wel niet gezien. Want je zag nu wel zijn grind en zijn overzicht. Maar hij heeft een pas in de voet. Echt fenomenaal. Nee, dat is jammer. Ja, dat is een jaar weg. Hè. Ja. Hij is sneller terug. Hè. Maar ja, het is een verloren jaar. Ja. Hè. Dus, Vroeger was een kruisband 6 maanden. Nu is het 9 maanden. Omdat er zijn te veel spelers hervallen. Waardoor specialisten al langer zeggen van 9 maanden. En dan zit het seizoen erop. Laten we hopen dat hij goed terugkomt. En vooral, hè, wij vergeten dat dikwijls, want Haroun die verdwijnt nu uit beeld. En wij zien of horen die niet meer. Die is geblesseerd. En voor ons is dat dan ook minder interessant, want er gebeurt niks mee. Maar die jongen die is vanaf nu tot inderdaad dik 9 maanden, zit hij op zichzelf. Natuurlijk wordt hij wel begeleid door de club en omgeving, maar ik wil maar zeggen, ja, dat is ook de harde kant van profvoetbal. Hè. Ja. Die moet nu keihard werken in de schaduw. Op zijn eentje. Snoeihard, hè. Daar komen momenten. Dat je... Ups, downs, mentaal. Ja. Ja, zeker. Er waren ook enkele opvallende gasten in Genk dit weekend. Eerste opvallende gast vond ik de vleermuis in de persruimte. Hoe kan Dat dat? is niet de eerste keer. Ja, ik bedoel, als daar de deuren openstaan, dan daar vliegen wel wat vleermuizen rond in de buurt van de CGK Arena. Ik moet zeggen, op zich, je weet van een vleermuis, die heeft een sonar, hè, dus die raakt u niet. Dus ik heb dat thuis ook. Dus er was maar 1 journalist die fluitend in de perszaal zat. Kom maar op. Dat was Marnik Geukens. De rest ook weg. Ik woon in het landelijke Hulst. En bij mij, ik heb daar gewoond. Ja, we hebben daar ik heb ook een aantal vleermuizen in de tuin. Wel, ja, ik ook. En die zitten daar en die doen heel nuttig werk, want die nemen heel veel insecten weg. En die komen dan ook wel eens op het terras bij ons even aangefladderd. En
is amateur-bioloog. Ook. Ja, bijna, ja. Dus als we een podcast hebben over vleermuizen en fauna en flora... Dan Dan... weten we Nee, Ja, maar de rest was wel een beetje paniek. Maar ik zei, jongens, zij kalm, die vliegt nergens tegen. Ja, nee, wil je weet, als dat een vogeltje zijn paniek is of zo, ja, dan kan je nog wel iets verwachten. Maar zo'n vleermuis, die blijft gewoon cirkelen, hè, en die vliegt hoog genoeg. Dus, en uiteindelijk vindt hij de weg. Nou, ja, die heeft zelf de weg ook nieuw naar buiten gevonden. Dus gelukkig. we hebben ze zelfs geen drink moeten geven onderweg of zo. Dus, Gelukkig. De andere opvallende gasten in een totaal andere categorie. Mark van Bommel en Simon Mignolet in de tribune. Voor u waren die er. Ja, aan Genkzijde, en ik denk toch vooral dat ze aan Genkzijde kijken dan. Traditioneel is het dan voor Matta Smets en Brian Heijnen, ga ik vanuit. Hè. En op dat vlak heeft Brian Heijnen toch wel punten gescoord, ook omdat hij mede met Ito de man was die Genk opnieuw op de rails kreeg. Alleen al door die bal zo heerlijk binnen te trappen, met links dan ook nog, heel beheerst. Ze zeggen altijd bij de premie niet meer al U8 is dat tegenwoordig zeker, of zoiets, van over de bal hangen hè, als je trapt. we waren dan ook de pupillen. De pupillen. Dus dat deed hij perfect. En ja, ik denk toch wel dat hij punten gescoord heeft bij Mark van Bommel. Nu, Brian Heijnen heeft zijn leeftijd niet echt meer mee om zo nog te komen bij de Rode Duivels. En Van Bommel zal Heijnen wel kennen. Ja. En Van Bommel zal Heijnen wel kennen. Maar goed, hij zit niet zomaar in de tribune. Het is ook een blijk van waardering, vind ik. En Matta Smets is dan wel weer een stuk jonger. En vergeet niet, de man die naast Matta Smets speelt, was weer Congolo, speelt bij de Nationale Belofte. Luca Brugmans komt eraan als doelman. Ook. Dus het zijn allemaal heel interessante spelers, denk ik, voor een bondscoach. Ja. Zeker. Niet alleen voor de A-ploeg inderdaad, maar ook in het geheel en naar de toekomst toe. En je wilt toch weten wat er klaar staat. Hè? Ja. Zeker en vast. En dan Simon Mignolet. Ja, ik heb hem gevraagd voor een interview, maar voorlopig houdt hij het nog even af. Maar het komt er nog wel van. Want ik ben toch wel benieuwd naar zijn rol bij de bond. Het is het assisteren in de technische commissie eigenlijk van Vincent Manhart vooral dan. Maar ik zou toch graag weten wat dat precies is. En ja, het feit dat hij samen met Van Bommel in de tribune zat, ja, dat betekent toch dat hij een belangrijke rol gaat krijgen. Ja, ik denk ook wel dat iemand als Mignolet, ja, veel mensen met veel meer internationale ervaring gaan we niet vinden in ons land. Hè. En dan bedoel ik met internationale ervaring op korte termijn nu. Hè. Dus nog niet zo heel lang geleden. Die mensen die 30 jaar geleden ergens speelden. Ja, als je ziet de kleedkamers waar Van Bommel en Mignolet gezeten hebben, dan kan je al... Heb je wel recht van spreken als je zelf in de kleedkamer iets te vertellen hebt. Ja, en dan spreek je met hen twee, dan spreek je een beetje op hetzelfde niveau. Hè. Dan weet je van elkaar dat die feeling er is. En dan, dus ik vind het ook wel een heel interessante aanduiding ook van een nieuwe job die Mignolet gekregen heeft. Ik heb daar wel vertrouwen in dat het iemand is met... het is altijd, ik bedoel, in zijn interviews, als je vroeger als je met Simon praat, dat is iemand die met een heel duidelijke visie, iemand die ook wel gestudeerd heeft, toch, ik denk een aanwinst voor de voetbalbond. Zeker en vast. En wie Simon Mignolet zegt ook altijd een beetje STVV. En die hebben vrijdag al gespeeld. Ze kwamen meteen na de aftrap al op 1-0 voorsprong, maar kregen dan ook wel verdiend de gelijkmaker binnen. En dan... kort voor rust maakte Merlin zijn tweede van de avond 2-1 en vlak na rust nog 3-1. En dan 10 minuten voor tijd stond het nog 3-1. Dan moet je eigenlijk altijd de wedstrijd over de streep trekken. Maar het werd nog 2-3 en dan een zeer lucky 3-3. Die voorzet die binnenwaait. Ja, maar... Maar die lucky 3-3 mocht de 3-3 niet opleveren. Hè. Toen was het eigenlijk al te laat. Als je nog met een geluksgoal de gelijkmaker binnenkrijgt, zoals je zegt, 10 minuten voor tijd, dat mag niet meer gebeuren. Nu, ik weet het ook. Makkelijker gezegd dan gedaan dikwijls. Maar toch, dat is iets waar STVV moet aan werken. Achteraf was er dan ook de vraag, had de Meijer niet sneller moeten wisselen? Nu, ja, als dit, als dat. Je kan het niet voorspellen, maar... Je weet alsof... inderdaad. Was, maar ik dus achter stop. Maar anderzijds moeten we ons daar ook niet achter verstoppen van... Ja, het had ook anders kunnen lopen. Want hij is wel trainer. Ja. Dus die beslissing moet hij nemen. En... Ja. Maar laat ons eerder beginnen, hè, want je gaat er wel heel snel over. Hebben we weinig tijd of zo vandaag? Ja, ik wou het ook nog over Europa hebben, dus daarmee dat ik snel even de vrijdag... Nee, maar ik heb hier 2 weken geleden, dacht ik, de naam van Merlin naar voren gebracht, van wie ik wel iets verwachtte dit seizoen. En ja, je ziet dat hij wel heel makkelijk op de juiste plaats opduikt. En vooral een hele goede traptechniek heeft. Hè. Dus iemand met heel veel
wat we net zeiden over Brian Heijden, de beheersing die er stak in zijn trap met links dan, had Merlin ook met zijn betere rechtervoet dan. De afwerking is goed. Hetzelfde met het derde doelpunt na de rust. Dus ik vond wel goede goals van STV, waar ook er zit wel heel veel beweging in. Als je ook ziet met Sebaoui, die dan zo eens voor een flankwissel zorgt in één keer of een bal tussendoor. Daar zit wat verrassing in, daar zit verticaliteit in. En dat zijn de dingen die we vorig jaar zagen bij STV en waar we wel een beetje schrik van hadden. Zonder Ito, zonder Grotto, zonder Yamamoto. En je ziet dat de scorende kant en de creërende kant, want Sebaoui had ook wel de match moeten beslissen bij 3-1, zegt hij zelf ook, had er 1-4 van moeten maken. Maar zie je wel, het creërende, het creatieve zit er nog wel in. En dat is wel heel belangrijk als je ziet bij een seizoenstart. Als je nu objectief bekijkt, 2 op 6 is onder de verwachtingen. Als je net derde bent geworden en je hebt een thuismatch gehad tegen Lommel uit Cerkelen. Geen makkelijke verplaatsing, maar dan hoop je toch wel op 4 op 6. Dan is 2 op 6 wat minder. Maar het goede nieuws is wel dat het voetbal is er nog. Het is een beetje gebleven van vorig jaar. Het is zo een 2 op 6, waarin je het gevoel hebt, dat soort match hebben ze vorig jaar ook gespeeld, maar toen zat het dan net een beetje meer mee. Ja, maar vorig jaar hebben ze vaak met 1 doelpunt verschil gewonnen. Hè? Ja, Maar voilà. kregen ze niet zo vaak 3 goals binnen. Hè? En dat is, dat is toch wel hetgene waar het grote probleem vond ik een hele match. Hebben ze de kansen gewoon zelf weggegeven. Hè? Als je zag op welke manier er werd uitverdedigd en balverlies werd geleden. En ze hadden allemaal boter op hoofd. Hè? Van had over een Bessot en anderen ook nog. Het was gewoon niet goed, niet scherp genoeg niet van achter. Het was zo'n beetje, klein beetje zelfgenoegzaam. Zo van, we lossen het hier wel op. Maar, en dan weet je, op Cerkelen krijg je druk. Die hebben een vrij fysieke vorm van spelen. Die hebben een goede pressing. En daar zijn ze volgens mij op een verkeerde manier mee omgesprongen. Ja, zeker en vast. Nu, aan de hand van het spelbeeld zeggen we inderdaad, op zich ziet het inderdaad wel goed komen met deze Canaries. Maar ook Europees gaat het daar ook goed komen. We weten dat ze nu donderdag tegen Omonia Nicosia uit Cyprus spelen. Wat weten jullie over hen? Dat er een aantal ex-STVV'ers ook bij Omonia gespeeld hebben. Zoals Alex da Silva, zoals Roman Bezous, zoals Stijn Vreven zelfs. Heel even. Zit in het feitje. Ja, voilà. Niet zo heel lang. Stijn Vreven. Maar het is een tegenstreven die je moet opzij zetten, eigenlijk. Omonia Nicosia had de handen vol de vorige ronde met, nu het was wel dik verdiend op basis van balbezit en zo. Met een ploeg uit Gibraltar. 1-1 en 1-0, dan heb je niet zo heel veel overschot. Het was wel verdiend. Maar het is een tegenstrever die wel eens verrast in Europa. Maar die, waar je eigenlijk, moeten we de procenten boven halen, maar Zeker. Plus 70% dan toch. Hè. Aan de andere kant hebben ze ook wel maar na penalties uit de Champions League voorronde gegaan tegen Kairat, die er vorig jaar wel in de groepsfase zaten. Kairat allemaal. Het grote Kairat allemaal. Het grote Kairat allemaal. Nee. Ja. Ja, wie weet, Anderlecht moet er nu tegen. Ja. Maar nee, ik bedoel... Maar het is ook niet Aston Villa of... Nee. In deze ronde hadden ze ook Benfica kunnen loten bijvoorbeeld. Ja, dat is een heel andere categorie. Hè. Dus dit is het soort tegenstrever. En het is het is ook wel leuk gewoon dat STV-jongens terug in Europa zitten. Dus ik heb voor de krant van morgen een reportage klaar over de Europese historie van STV. 2 campagnes, 2 Intertoto-campagnes, waarvan de eerste echt hilarische verhalen heeft opgeleverd over een vlucht die bijna nooit zou arriveren. Omdat in een oude Antonov, waar niemand nog een steek zag, omdat hij zoveel rook achterliet en pas bij poging 3 kon opstijgen. Maar ook van bijvoorbeeld de laatste campagne, dat er zoveel gekwetsten en afwezigen waren. Dat ze met 13 spelers op verplaatsing zijn vertrokken naar Kazachstan toen ook. Met Bram Castro als reserve doelman en Jocke Slechte als reservespeler. Dus dat kan je je nu niet meer voorstellen. En het was nogthans 2003, dus nog maar 23 jaar geleden. Maar heel veel mooie verhalen, maar ook dingen waar ik zelf dan ook
In Jerevan was ik dan zelf bijvoorbeeld bij. Echt mooie verhalen, ook achteraf met de spelers op de terrasjes. Ik bedoel, mooie herinneringen. En dat zijn dingen die ze nu ook wel kunnen creëren. Hè. Dit is echt wel iets voor supporters ook, waar ze echt moeten naar uitkijken. En ja, na deze wedstrijd komt er sowieso een groepsfase. Want dat heb je wel, hè. Wordt het geen Europa League. En dan zal er heel veel ontgoocheling zijn. Maar dan heb je toch nog altijd de Conference League, nog altijd 6 wedstrijden om daaruit te kijken. Die je verdiend hebt als bekroning op vorig seizoen. Ja, is de Conference League niet iets meer nog een competitie voor STVV? Waarom? Iets minder matchen. We hebben een niet supergrote kern en dan tegen iets haalbaardere tegenstanders. Minder groepsmatchen. Maar dit STVV, Kies maar je moet het toch met iedereen... Ja, maar voor willen het hoogste. Ook voor de supporters, vind ik. Ja, tuurlijk. Want met alle respect, in de Europa League heb je echt nog namen die... In de Conference League krijg je In de opeens Conference een League zijn er soms tegenstander of zo. bij, maar ik kan het land soms niet zeggen. Ja, Dus, en ja, Maar je hebt ik er hoop ook... dat Staaien sowieso vol loopt, maar ik kan me inbeelden, als het de Conference League wordt en het wordt zo een land waarvan je Vikingur niet of zo. weet waar het ligt en die club komt naar hier, ja, dat je daar niet super warm voor loopt. Dus Nee, maar je hebt in ik de hoop ook dat Conference de League... Europa League... Ja, je hebt in de Conference League ook wel een paar grote namen. Dan moet je een beetje geluk hebben met de loting. Maar dan krijg je inderdaad een loting krijgen. En je zegt dan, dit lijkt iets te veel op Intertoto destijds. Terwijl ze toen toch ook nog Austria Wien erbij hadden. Wat ook wel een naam was. De Conference League wordt pas in een later stadium interessant, zo vind ik. Mhm. Ja, of je hebt dan de Engelse deelnemer. Wie is het dit jaar? Is het Sunderland? Of, ben ik nu niet zeker van. Maar ik bedoel, als je de Engelse club of de Duitse club, dan heb je nog iets om naar uit te kijken. Daarnaast is het inderdaad, kan het wel eens een onbekende naam zijn, maar sowieso moeten ze genieten. En sowieso moeten ze nu mikken, vind ik, op Europa League. Het zijn 2 wedstrijden extra ook. Echt om de club op de kaart te zetten in Europa. Ik weet bijvoorbeeld bij Genk wat het hen heeft opgeleverd, niet alleen financieel, want dat is ook wel heel belangrijk natuurlijk. Je kan in de Europa League kan je richting 10 miljoen gaan. Hè? Dus jongens, voor een club van dat is een budget ongeveer, denk ik, hè, STVV. Dat is een verdubbeling, dat is onwaarschijnlijk. Hè? Dus dan moet je echt gaan. Maar ook qua uitstraling van de club, de waarde van uw spelers gaat enorm omhoog. Ik vind het fijn dat ze nu voor Sebaoui al goed doorvragen, want er is interesse voor. Er is nu nog eens een bod geweest uit Bulgarije, dacht ik. Ludogorets, Razgrad. Je moet daar nee kunnen tegen zeggen. Het zou toch wel onwaarschijnlijk zijn, mocht dat soort club, iemand uit de Bulgaarse competitie, een sterkhouder hier komen weghalen. Dat mag je niet, dat wil je niet meemaken, zeker niet als supporter. Als iemand een stap zet naar een grote competitie, dan kan je daar een beetje fier op zijn. Maar sorry, maar degene die nu, de sterkhouders die nu vertrekken, en zoals Yamamoto naar de Bundesliga, oké. Maar de rest, kom aan jongens, we moeten een beetje, het mag, de ondergrens mag omhoog en moet omhoog en zal omhoog gaan. En daarvoor is die Europa League wel heel belangrijk. En een voorronde in Cyprus, ook leuk voor de supporters. Een zonnige verplaatsing naar Cyprus. Ja. En voor de journalist. Voor de journalisten ook. Ja, ik ga mee. Kijk, voilà. Ja, ik bedoel, temperaturen 35, 40 graden. Dat is lang geleden dat we dat nog meegemaakt hebben. Nee, maar zoals ik net al zei, heeft Sibe ook nog wat extra informatie over Omonia Nicosia. Eén anekdote nog kort. Ik ga zijn naam niet vernoemen, maar de Rode Duivels hebben er ook gespeeld. Was begin september, al een tijdje geleden wel, in Cyprus. En om een of andere reden moesten we daar vrijdag al zijn. En ik denk dat de match pas zondag was. En er was een Waalse journalist en die zat in de zee met het water tot net boven zijn buik. En die was aan het uitleggen tegen een collega hoe zwaar dat zijn job toch was. en echt gemeend van wat een hondenjob hebben we, want we moeten dit doen en we moeten dat doen. En hij zette de zonnebril nog eens wat verder op zijn neus. Zo. En ik denk dat hij uit de zee kwam en dat hij een cocktail heeft gedronken. Dus, ja. Ja, Cyprus, het kan niet. Het leven van een Voor alle duidelijkheid, we werken hard. Hè. Ja. Dus, Matthijs, want ik zie je denken van... Nee. Ja.
Ik uit weet, het leven gegrepen. nee, we werken zeker hard. En wie ook hard gewerkt heeft... We zeggen het zelf maar. Ja. Sub heeft ook hard gewerkt aan de geschiedenis of een feitje over Ammonia Nicosia, dus die gaan we er nu wel even in laten. Ja, Omonia Nicosia ontstond in 1948 als afsplitsing van Apoel Nicosia en sindsdien zijn de twee clubs aardsrivalen. Omonia kroonde zich al 22 keer tot landskampioen, won 16 bekers en 17 supercups. En de club heeft ook een Limburgse link, want Stijn Vreven die speelde er 6 wedstrijden. Vreven vertrok al na enkele weken alweer uit Cyprus, omdat hij er naar eigen zeggen niet echt kon aarden. Volgens hem lag bij Omonia de nadruk meer op techniek dan op inzet. Ja, Stijn Vreven, 6 wedstrijden in Cyprus. Ja, ik wist dat er niet veel waren. Maar... Nee, inderdaad, absoluut niet veel. Goed, Lommel dan, die speelde thuis tegen Charleroi hun eerste thuiswedstrijd terug in 1A. En Christophe was erbij, maar nog niet alles stond op punt, hè, heb ik begrepen. Ja, er zijn nog een aantal aanpassingen die moeten gebeuren. Dat is ergens logisch, denk ik. Er is al veel wel aangepast geweest. Ze hebben een nieuwe grasmat gelegd, bijvoorbeeld, een hybride grasmat. Nu, die was nog niet helemaal op punt, werd vooraf gezegd, of stond nog niet op punt. Het gras had nog ietsje langer nodig gehad om echt sterk te zijn. Blijkbaar werd ons verteld door kenners, maar ik heb daar toch niet veel van gemerkt tijdens de match. Trouwens, Sven Klaas, onze Lommel-watcher, die heel goed op de hoogte is van alles wat daar gebeurt in Lommel, die vertelde me gisteren dat ze zelfs de hele grasmat 20 centimeter hebben moeten opschuiven voor het voetbal in 1A. Waarom dan precies? Omdat de middellijn die zou dan perfect moeten aansluiten op de spelerstunnel. En dat was niet zo. Dat was 20 centimeter, lag die te ver naar de ene kant. Dus hebben ze heel het veld wat Ja, ik ga dat serieus verschil maken, denk ik. Ik wist niet dat dat zo belangrijk was. Volgens mij komen ze in Kortrijk uit de hoek, maar dat maakt dan niet Dat uit. is ook waar. Daar moeten Nee, ze nee, dan maar ook de nog goud staan toch in het midden. Hè? Ja, dat wel. Ah ja, op die manier. De goud zijn, maar Het zal daarmee te maken ik hebben. vind toelijntechnologie trouwens belangrijk. Ja, Klopt. punt. Nee, bij Lommel, 20 centimeter opschuiven. bij Lommel zijn nog een aantal dingen, zoals de toegang voor de bezoekers bijvoorbeeld. Daar zijn ze nog druk aan het werken om die klaar te krijgen. Een persparking is er ook niet, nogthans heel belangrijk. Anders wordt het toch weer een zware job. Ja, als je zo, Ja, als je ja. De recht uit parking moet zoeken en ja, als je zo recht uit de zee komt en als je zo in Lommel uit een of andere subtropische zwembad Uit de Sahara. via de Sahara, ja, dan wil je toch wel kunnen parkeren op Lommel afstand. Ja. Nee, en het was al een tijdje geleden, moet ik toegeven, dat ik er nog geweest was voor een wedstrijd, maar het voelde echt wel fijn aan. Ook het gewone eraan soms, hè, want ik moest me bedenken toen ik er zat, de laatste match die ik gedaan had in het stadion, dat was België-Spanje in het SoFi Stadium in Los Angeles, dus vandaar naar de Gesselse Dijk Kleine stap. was een kleine stap. En de perszaal die ligt op het gelijkvloers met ramen aan de kant waar de ingang is eigenlijk en waar ook supporters rondlopen. En ja, het was nog altijd warm gisteren, dus er stond een raam open. Niet op kipstand, zoals we zeggen, maar helemaal open. En we waren met een aantal journalisten in de perszaal en ineens steekt er een supporter zijn hoofd door het raam. een grijzende man met een grijze snor en die roept zo op Sven Klaas, want iedereen kent Sven in Lommel, ik zei het net al. Sven, lees er een wedstrijdblad. Nu, ik kan het Lommels dialect niet nadoen, maar dan nog... Dus Sven ook nog- Kloos. Sven Klaus met een Lommels dialect. Zo, ligt er een wedstrijdblad? En ja, Sven gedienstig als hij is, ging op zoek. Ja, hup. En dan steekt het wedstrijdblad door het raam en de supporter ging door. Dus Geweldig. nu, Lommel is op en top professioneel. Hè, want ga maar eens kijken naar een oefencomplex. Dat is echt fantastisch. Dus ik wil niet de draak steken met het gemoedelijke in Lommel, maar dat gemoedelijke vind ik net het fijne eraan. En die supporter die op die manier met hun club begaan, dat moet je niet wegnemen. Dat is net het volkse. typische aan Ja. Lommel, het volkse. En dat moet zo blijven. Zo ook kreeft moet je niet eten op de voetbal, hamburgers. Voilà, zeker en vast. Nu, ik had ook wel gehoord, of ik had gelezen, dat de muziek voor de wedstrijd, dat ook niet iedereen daar echt grote fan van was. Ja, ik heb me ook laten vertellen dat voorheen vanuit Manchester eigenlijk er een playlist werd aangereikt en die moest voor de match afgewerkt worden. Met bepaalde songs die Mhm. zij kozen. En dat nu niet meer zo is, nu tot daar aan toe.
Alleen, ik was ook geen echte fan, moet ik toegeven, van zo het supporterslied. Dat, denk ik, door AI is in elkaar geknutseld. Als het niet zo is, mijn excuses voor de man die dat gedaan heeft. Of die het gecomponeerd heeft. Maar het was dan met een Hollandse stem zo nog. En dan... Dat is ook niet ver gestopt, die grens. Nee, dat weet ik. Maar toch... en dan zo'n een stevige beat die er nog fel overging. Met zo... Ja, dat is ook Holland zeker, van die hakmuziek, zoals we zeiden. Ja. Dat soort. Nu, misschien ligt het aan mij. Maar ja, ik weet het niet. Ik was geen echte fan. Een stevige beat om iedereen op te zwepen voor de wedstrijd natuurlijk. Nu, die wedstrijd zelf, echt, de Lommelspelers waren niet meteen opgezweept, want het duurde heel lang voor zij een kans kregen. En ja, Charleroi was eigenlijk gewoon de betere ploeg. Het probleem is gewoon kwaliteit, denk ik, op dit moment. Hè. Er moet nog wel wat bij. En vooral aanvallend aan de bal. Dus ze hebben met een heel groot hart gespeeld en ze hebben eigenlijk Charleroi vrij goed gecontroleerd. En ik zeg dat ze hebben 1 keer gescoord, Charleroi, en hun expected goals was ook maar 1,25. Dus op zich is dat oké voor Lommel. Alleen dat van Lommel was 0,34. 0,34. En na de eerste helft 0,06. Ja. Dus dan... Ja. Nee. Dus aan de bal was het gewoon niet genoeg. Je hebt dan eens gelukkig nog Schoofs die af en toe eens... Lucas Schoofs die voor het doel kan komen en eens koppen. En die gisteren ook niet zijn meest Nee. gelukkige match speelde, stond ook hoger dan gewoonlijk in de eerste helft. Omdat Nipan, die was dan toch te fel geblesseerd, alhoewel hij zat toch op de bank, maar niet fit genoeg om echt te starten dan blijkbaar. Of het moet vanuit Manchester geweest zijn, dat er daar gezegd werd, een beetje voorzichtig omspringen met hem. Maar daardoor kwam Schoofs hoger te staan en ja, dat lag hem deze keer toch iets moeilijker. Nu, hij was degene die inderdaad op slag van rust na 45 minuten voor het eerste echte Lommelse gevaar zorgde door een kopbal over te koppen. Maar ja, het was veel te weinig in de eerste helft. Vooral, Charleroi zette heel snel druk. Daar hadden ze het moeilijk mee om eruit te komen. En zeker als je de bal dan constant kwijtspeelt, ja, dan blijft die druk aanhouden. En ook zelfs als er ruimte was om de tegenaanval op te zetten, dan liepen de Lommelspelers zich vast of maakten ze de verkeerde keuzes. Waardoor dat je eigenlijk heel die eerste helft er niet aan te pas kwam. Ja, Schoofs is eigenlijk echt een 8. Hè. Dus als hij moet kunnen lopen. Hè. Dat is iemand, en die dan op die manier dan met zijn... hij is een hele goede kopper. Maar ook iemand met een geweldige neus om op het juiste moment op de juiste plaats te komen. En daar scoort hij vaak mee. Als hij dan hoger moet gaan staan, neem je hem dat af. En weet je, maar dat is het schuiven wat de coach nu moet doen. Omdat hij bepaalde lacunes heeft in zijn kern. Omdat plaatsen maar enkel bezet zijn. En dan spelers zoals Nuban dan geblesseerd. Als je dan niet echt een alternatief hebt, dan begin je met anderen te schuiven. En dan kom je in de problemen. Hè. Want dan uiteindelijk gaan er te veel spelers niet op hun plaats staan. En dan verlies je nog eens extra aan kwaliteit. Ja, dus als er niet nog een beetje kwaliteit bij komt, dan gaat het wel een zwaar seizoen. Dan wordt het moeilijk. Ze weten sowieso dat het moeilijk wordt. Hè. Ja. Maar dan mag ik denk, en er komt de eerste aanwinst zat al in de tribune. Hè. Ja. Van Ajax komt hij over. Dus ja, ex-Ajax, daar toch ook wedstrijden gespeeld. Dus, Als je als spits 17 wedstrijden voor Ajax hebt gespeeld, dan heb je iets in huis. Dan kan je voetballen. Dus zou die toch meteen inzetbaar moeten zijn. De spits van nu, Seuntjes, scoorde niet gisteren. Heeft wel een bal van de lijn gehaald. Zo is hij toch altijd belangrijk. Maar nog belangrijker, na de match werd hem ook een warm hart toegedragen door de supporters. Zijn broer, Mats Seuntjes, verloor zijn kindje een tijdje geleden. En ook voor hem was er na de wedstrijd een mooi eerbetoon van NAC Breda. Hebben jullie dat gezien, die beelden? Die waren ook heel pakkend. NAC Breda, maar ook Groningen. Heb ik ook gezien op tv, dus waar hij vorig jaar speelde. Dat was ook echt wel een pakkend interview met de doelman, met Etienne Vaassen op NOS, die dan met hem samenspeelde. Daarvoor al, bij was het RKC of zo. En dan samen naar Groningen en die altijd al die jaren samen gevoetbald hebben. Ja, het was wel heavy. Echt heavy. Ja, ik kan er weinig aan toevoegen. Ik was er, maar inderdaad, zoiets wens je niemand toe. En je beeldt je dan zelf in van wat dat moet betekenen. En dan krijg je het gewoon heel erg koud. Hè. Ja, absoluut. Dan ik moet nu naar de speler van de week. Dat is altijd een moeilijk bruggetje zo. Maar je hebt wel een Lommelspeler gekozen, Christophe?
Ja, ik heb voor Doelman Pieklak gekozen, omdat hij nog zo jong is, maar toch ook zo talentvol. Is ook al mogen gaan trainen in Manchester. Dat doen ze ook niet zomaar. 2 weken, ik denk vorig seizoen dat was. Dus daar zien ze toch ook in hem iets. En hij heeft dat ook getoond tegen Charleroi. Al in het begin kwam er heel vaak scherpe voorzetten van de Kerkhof. Van op rechts zat hij een paar keer goed tussen. Tweede helft ook. Een vrije trap van Vloeken. En ja, ik dacht echt, die is binnen. En hij haalt hem nog Comfortabel uit toch? de hoek. Ja, nog comfortabel. Ja. Allee, bedoel, Hij moest, het was niet met de vingertop. Nee, het was... Dus, want ik zat net in de baan van het schot en ik dacht, ja, die is binnen. Want met links van de muur gekruld, terwijl dat de vrije trap ook aan de linkerkant was. Dus altijd moeilijk voor een keeper ook, want je ziet een linksvoetige klaarstaan. Dus ja, ofwel trapt hij hem over de muur in de verste hoek, dat die bal van je weggaat, ofwel krult hij hem om de hoek heen. Het was het tweede. En toch zat hij er heel goed bij. En het was ook leuk om te zien, de ouders van Pieklak, die zaten 2 rijen voor mij in de tribune. En ik zag al, toen Vloeken klaar ging staan voor de vrije trap, ik denk dat het papa was, die begon te filmen al. Van ja, misschien komt er wel een goede redding. En hij pakte hem en de familie sprong recht en begon te applaudisseren. Vind ik wel knap. Ja. Had hij een shirt dan ook aan, want hij die mensen kent? Dus, Nog eens, Sven Klaas kent hem. Prachtig. Maar ik is jouw speler van de week. Ja, dan... Ik had getwijfeld tussen Ryan Merlin, omdat ik ben tussen fan geworden. Hè. Ik ga toch voor Ito gaan. Omdat, we hebben er straks gezegd, omdat hij speelt dan op rechts, maar hij was echt, hij strooide gewoon met assists en ja, zijn voorzetten zijn zo gevaarlijk, maar ook, hij trok mee de kar en dat is iets wat ik hem al minder heb zien doen. Hij was samen met Brian Heijnen, ze waren echt wel de 2 uitblinkers. Heijnen, ja, die zoveel liep dat hij uiteindelijk, en dat gebeurt niet zo vaak, dat hij met krampen eraf moest, maar die had zich echt helemaal gesmeten ook. Maar dan Ito ook, zeker na rust, was toch wel de gevaarlijkste Genkenaar. En dan, om te zeggen ook, dan dwing je geluk af. Hè. Die laatste voorzet die wijkt af, waardoor die veel hoger gaat, waarop de Westelverdediger het helemaal kwijt is en Bibou wel naar de bal blijft kijken en scoort. Dus ik ga voor de assists van Ito. Ito, die zich volledig thuis voelt op die rechterflank. Dan zijn we rond met 1A en dan gaan we naar de Challenger Pro League, want die is ook opnieuw begonnen. Ja, in de Challengers Pro League speelde Patro tegen RCA Futures en daar had Stijn Stijnen al meteen het nieuwe FVS-systeem nodig om te winnen. Dat staat... Is dat het fantasietje voor Stijnen? Nee, dat is het Football Video Support systeem. En ik zal misschien even kort uitleggen hoe het werkt voor degenen die nog niet mee zijn. Elke coach krijgt per wedstrijd 2 challenges. En als ze het oneens zijn met de scheidsrechter, dan kunnen ze de scheidsrechter naar het scherm roepen. En geeft de scheidsrechter de coach gelijk, dan verandert de beslissing. Houdt de coach zijn 2 challenges. Maar blijft de scheidsrechter bij zijn beslissing, dan verliest de coach 1 challenge en dan kan hij nog maar 1 keer challengen. In de Challenger. Voilà, het klopt allemaal. Heel veel challenge. Het was ook een challenge om zoveel challenge naar elkaar te zeggen. Maar goed, zijn jullie fan van het systeem? Absoluut. Hoe juister je kan zijn, hoe beter. Hè? Dus als je de middelen er niet zijn voor een volledige VAR, dan kan je veel beter, denk ik, dit dan toch nog toepassen. Alleen is het systeem niet perfect. Hetgeen wat we er straks over hadden bij Genk, bal al dan niet over de doellijn, dat had je dan, en daar komen we straks wel even toe, bij Dender in Hasselt, had je dat ook weer, dat je het niet zeker kon zeggen dat het niet was. Ja, dan verlies je je challenge en ben je niks met de beelden. Maar als de beelden duidelijk zijn, en zoals in dit geval Patro een terechte strafschop aanbieden, dan moet je daar gewoon heel blij voor zijn. Niet alleen omdat het nu voor Patro is, maar gewoon omdat het moet zo correct mogelijk zijn. Ja, nu goed. Patro kreeg 2 strafschoppen, waarvan 1 na een challenge. Ze stonden 0-1 achter, kwamen zo 2-1 voor, maar eigenlijk, los van die penalties, waren ze beter en verdienden ze ook gewoon om te winnen. Hè. Betere ploeg van het begin. Anderlecht kwam op een diefje beetje op voorsprong. Alle statistieken wezen in het voordeel van Patro. En ze hebben wel wat ervaring, ze zijn rustig gebleven.
En ze hebben het uiteindelijk dan wel via 2 verschillende strafschopnemers Ook opvallend, hè, ja. Ja, Omdat maar, dat is toch ook Stijnen, denk ik. Ja, als je over verschillende specialisten beschikt, als je de tweede nog, als je die Stef Peters nog kan laten nemen, dan zit je wel goed, denk ik. Hè? Dan zit je zeker goed. Ja. Ja, want je hebt altijd, nu ik weet niet of het een voordeel is voor de strafschopnemer of de doelman als dezelfde speler de strafschop neemt, maar je zit altijd met dezelfde hoek, niet dezelfde hoek. Dus ik denk niet dat het heel veel verschil uitmaakt. Nee. Maar ja, goed, ze hebben het gewoon met een ander Zolang gedaan. dat die binnen zijn, is het goed. Hè? Dan maakt het niet uit. Ja, als ze nu... Ja, het is gewoon... Als ze binnen gaan, hebben ze altijd gelijk. Ja, had Stef Peters gemist, laat toch die een andere. Ja, inderdaad. Challenge dan. Hè? Ja. Ja, voilà. Sporting Hasselt die keerde terug naar het profvoetbal met een overwinning thuis tegen Dender. De 1-0 die kwam er na het sterke openingskwartier van Hasselt. En daar ging Jo Christiaans, de Hasselt-coach, zijn challenge gebruiken. Met de vierde ref, die keek al naar het scherm en die liet weten aan de scheidsrechter dat het wel degelijk geen buitenspel was. Geen challenger nodig dan. Het zal je voelt... Je hebt het vaak hè, dat een vierde man wel iets aangeeft aan een scheidsrechter van fout of niet. Ja, ik bedoel, je ziet dat toch hij... goed, hè? Ja. Als hij iets ziet, wat hij ziet, laat hem maar mee beslissen. Ja, nu Ja. ook. Ik bedoel, hadden ze hem naar het scherm geroepen, dan had de scheidsrechter zal het zelf gezien hebben dan de vierde scheidsrechter, denk ik. Dus, nee. En hij had de challenge had hij toch sowieso behouden dan, als het correct was. Dus Ja. Maar daarom zei de vierde rijf waarschijnlijk al van, laat maar zitten. Zo. Nee, Maar de inderdaad. challenge voor Hasselt is om erin te blijven. En op deze manier doe je dat. Hè. Dus ze hebben echt wel, we hebben het vorige week er nog over gehad. Je moet als nieuwkomer moet je enthousiast tonen. Moet je echt door een beetje verder surfen op het goede gevoel. Hebben ze gedaan. Zijn echt eerste kwartier was heel sterk. En op die basis hebben ze een match gewonnen. Ze hebben het daarna moeilijk gehad. Ze hebben echt moeten knokken. Dender Ze hebben moeten drukte. knokken, maar dat zal elke week zo zijn in deze reeks. Het is een reeks hoger. Je gaat niks voor niks krijgen. Maar dit is wel de manier om zo snel mogelijk en op een mooie manier het behoud te verzekeren. Dan gaat iedereen heel gelukkig zijn, denk ik. En dan gaat ook de mensen die elke week naar Hasselt gaan kijken, gaan dan ook met een tevreden gevoel naar huis. En gaan dan toch telkens opnieuw terugkeren. Want dit is hetgeen wat je wil zien. Hè. Ja. Je wil een ploeg zien die een resultaat forceert. En die niet het gewoon puur op kwaliteit met de vingers in de neus. Dat zal niet lukken. Maar dat hoeft ook niet. En Dender speelde vorig jaar nog in eerste klasse. Dus dat is toch straf. Nu, Schiet wel niet veel van over. Hè, niet. Dat is zo, maar het blijft toch. ze kwamen wel heel goed weg, want eigenlijk, Dender scoorde zo goed als. Hetzelfde verhaal als bij Genk. Was de bal over de lijn? Waarschijnlijk wel, maar Geen beeld waarop een streepje groen te zien was. nog minder beelden natuurlijk in Hasselt. En de beelden van de Instagram-pagina van Dender, die tellen wel degelijk niet. Dus, Nee. dus dan, ja... En die waren ook niet zo goed dan de video van Hasselt. Hè. Nee, inderdaad. De video van Hasselt waarin de nieuwe investeerder werd aangekondigd. En dat is natuurlijk Dries Mertens die nu investeert in Hasselt. En hij laat in de video zien dat hij niet alleen goed kan voetballen, maar ook goed kan acteren. Ik was echt onder de indruk van zijn acteerprestatie. Ja, inderdaad. Misschien heeft hij tips gehad van Rick Verheijen vooraf, ik weet het niet. Maar het was echt een... Van Sam Kerkhoff zullen de tips niet gekomen zijn, denk ik. Nee, dat is waar, maar ik vind toch dat Sam dat acteren beter doet dan ik voordien verwacht had. Zo'n beetje het slungelachtige doet me wat denken aan Gert Verhulst, hè, die zich dan zo ook wat van de domme houdt. Cliché. Hè? Ik vind wel dat hij het goed deed en gewoon heel het filmpje zat echt fantastisch in elkaar. Is ook met de nodige tijdsdruk opgenomen blijkbaar. Ik heb het gehoord van dat ze daar 5 uur voor hadden, 5 uur en 40 minuten. Kleine namiddagwerk. Om dat allemaal klaar te krijgen. En je zag het ook wel in de reacties op Instagram van het filmpje is alvast op Champions League niveau. Hè, want omdat ook in het filmpje het over de Champions League ging. En dat doen ze als de beste. Ik denk dat heel veel eerste klassers jaloers zijn op de content, zoals we dat dan zo mooi zeggen, die Sporting Hasselt maakt. Het is alweer uitkijken naar het volgende filmpje, maar ook uitkijken wat ze samen kunnen doen, want het is wel een goede zaak. Hè. Dries Mertens die investeert in Sporting Hasselt. Absoluut. Ligt niet voor de hand. Investeren in een ploeg in 1B. Want zeker niet op korte termijn. Ga je er niet veel... korte termijn is het heel moeilijk om het rendabel te maken, je investering. Er is natuurlijk de familieband. Maar toch, je moet het toch maar doen. En daarin voel je dat Dries Mertens toch ook wel een voetbaldier is. Die geboren is met de bal aan de voet. En die toch in dat voetbal wil blijven. Hè. Ja, alleen al het feit dat hij bijvoorbeeld vorig jaar zo vaak opdook in Hasselt zegt al wel iets. En dat hij wel
bepaalde liefde heeft voor Hasselt en voor Sam Kerkhoffs. Want de familieband waar Marnik het over had, voor degenen die het niet weten, kort schetsen. Sam is het neef van Kat. Kat is de vrouw van Dries. En Sam is ook Peter van het tweede kindje van Dries Mertens en Sam Kerkhoffs. Een katkerker, hoop ik. Sam. Sorry. Dries en Sam hebben geen kinderen samen. Sorry Sam, sorry Dries. Nee, Voor de verspreking. wat ook was, Dries Mertens liep daar ook rond in een Hasselt-truitje. Ik bedoel, hoeveel investeerders komen naar hun ploeg in een truitje? Echt, dat is toch ook leuk. Ja, daarmee haal je de nationale media tot in Turkije. Hè? Voilà. Kijk, ja, Ja. heel mooi. Nu, inderdaad, op die manier, eigenlijk Sporting Hasselt, ze slaan 2 vliegen in een klap. Hè. Ze hebben centen via Dries Mertens, hoeveel precies, dat is niet geweten, maar ook nog de promo die ze rond hebben en heel de animo. En iedereen die vrijdag ging kijken, wilde Dries Mertens ook zien. Ja. En inderdaad, blijft toch een vedette. Ex-Rode Duivel, meer dan 100 caps voor de Belgen. Belangrijke goals gemaakt, want we vergeten het wel eens, maar het fantastische WK in 2018 in Rusland begon op de voet van Dries Mertens tegen Panama met een mooie lop. Dus ja, het is toch niet de eerste, de beste die investeert in Sporting Hasselt. Dus op die manier doen ze een heel goede zaak op allerlei vlakken. Nu, Sam Kerkhoffs vertelde me ook dat er wel degelijk interesse was om de club ook helemaal over te nemen. Uit Turkije, Qatar en Amerika. Dus ja, Sporting Hasselt blijkt toch een interessant product te zijn dan. Maar hij vond het niet het juiste moment. Ik denk dan bij mezelf, het was niet het juiste bedrag. Ja. Maar het geeft toch aan, als het een bedrag was dat niet te weigeren was, dan was het ook logisch dat ze wel erop ingegaan waren. Anderzijds bewijst het wel, en ik vind dat je dat ook ziet, dat Sam Kerkhoffs en Rick Verheijen, die amuseren zich echt in Hasselt. Mhm. En dat heeft zeker ook meegespeeld om met Dries Mertens verder te gaan en de club niet te verkopen. Daar ben ik helemaal zeker van. Maar die band tussen de club, de stad en hen, ja, die is enorm gegroeid die voorbije jaren. Je voelt aan alles dat puur is. Hè. Dat is echt, dat is geen projectje. Je voelt ook dat het einde hebben ze nog niet bereikt. Het Nee. is zo niet, en dat begrijp ik dan wel als hij het zegt, van dit was niet het juiste moment. Ik denk dat hij zich anders altijd de vraag zal stellen van wat hadden we kunnen bereiken. Ja, en dat wil je niet. Zeker niet Nee, na wat je al nee. hebt meegemaakt. Voilà, Ah. voilà. Voilà. Mooi verhaal daar. Dus we gaan voor 4 eerste klassers in 1A. 5. Waarom 5 kan Patro. Patro niet omhoog? Ja, Patro, inderdaad. Ja. Ik had het over Patro. Hè. Ja. 2 promovendi zijn staan al vast. Hè. We gaan voor 4. Wie het is, maakt nog niet uit. En we gaan er ook voor dat Jong Genk dan in de Challenger Pro League blijft, al zijn die wel niet super begonnen. 4-1 in Eupen. De 2 eerste tegendoelpunten ook op stilstaande fase. Dat is een verhaal dat we kennen van de vorige jaren. Hè. Dat is altijd moeilijk voor zo'n jonge ploegen. Ik moet wel zeggen, Open is een van de favorieten. Hè. Dus PSG is er zich mee aan het moeien. Felice Mazou is er coach geworden. Ze kwam heel snel op achterstand, Jong Genk, maar scoorde snel tegen. Ja, dan zag het er wel even goed uit. Ik denk dat ze het voor de rust wel goed gedaan hebben. Alleen zoals je zegt, stilstaande fases was vorig jaar al een groot probleem. En ja, dan is het jongetjes tegen mannen dikwijls. Hè. En dan word je wel eens afgebluft. Dat is jammer. Maar het was een zeer moeilijke openingsmatch. Maar we hebben ook al gezegd, het wordt gewoon een moeilijk seizoen. Dat weten ze ook wel allemaal. Ook al omdat het blijft een lastig verhaal. Prestaties en resultaten combineren met de ontwikkeling van jong talent. Voilà. Lessen trekken en door naar de volgende wedstrijd. En dan zijn wij nog bij de lagere reeksen beland. Tess, Belicia, Tongeren en Welle die stoten door in de beker van België. En vooral de stunt van KVK Welle op het veld van Lera Lierse, die toch een reeks hoger spelen, is knap, hè? Speel je geen 2 reeksen hoger? Of 2 reeksen zelfs? Ik denk dat het eerste nationaal is, Lera Lier. Ja. Dus ja, ik denk dat Welle. Ik heb ze gezien in een oefenwedstrijd op Tess. Toen hadden ze het moeilijk, maar toen zag je ook wel al dat er, vooral na rust, dat er toch wel een paar echt goede voetballers tussen zaten. Heel mooi resultaat. En ja, in de beker, we hebben het gezegd, je droomt al van die grote affiche tegen een eerste nationale. Hè. Dat is de volledige inzet. De rest is bijzaak. Maar daarvoor moeten ze nu nog 2 rondes overleven. Denk ik. Nog 2 rondes tot er eerste klassers bij komen. Oké, en dan de ronde daarvoor komen de ploegen uit de Challenger Pro League er al bij. Oké, goed, maar dus in Welle kunnen ze ook blijven dromen.
En dan zijn we nog bij de Limburgers in het buitenland terechtgekomen. Het is niet echt een Limburger, maar wel een ex-Genkie. Limburgslief. Dat was vrouw misschien, dat weet ik niet. Maar goed. Dus Mika Gods is het degene waarover we het hebben. En die gaat van Ajax naar PSG. Niet goed genoeg voor het WK, wel goed genoeg voor de Champions League winnaar. Dat moet je me toch eens uitleggen, Christophe. Ja, dat is weer zo makkelijk Heb je een uitspraak. Nee, maar ik vind het altijd moeilijk in die zin. Je hebt dat ook bijvoorbeeld als een speler doorbreekt, dan komen ze af met verhalen van ja, die club heeft hem laten gaan. Ja. Hij is daar gaan testen en ze wilden hem niet. Hè? Ik weet nog goed, ik weet niet of dat het helemaal klopt, maar Rivaldo die bij Anderlecht getest had destijds. Ja. Je kent Rivaldo nog, Mathies? Vaag. Vaag. In ieder geval een topspeler van Brazilië. Een van de bepalende spelers. Fantastische voetballer. Linkervoet, ongelooflijk. En die zou dan bij Anderlecht getest hebben en dan achteraf, ja zie, ze kennen er daar niks van, waarom hebben ze hem niet gepakt? Ja, zo kan je er 100 opnoemen die ergens getest hebben. Ja, die lidmanen ook. Bij Genk ooit, maar dat is een verhaal dat... Roodje aap, zoals ze zeggen. Ja, dat is een klein beetje scheef. Maar ik bedoel van dat soort verhalen. En met Mika Gods... met Mika Gods vind ik ook, op het moment dat die beslissing genomen was, je had hem kunnen meenemen, inderdaad, vind ik wel. En had je bijvoorbeeld een verdediger, want zeker als je achteraf ziet dat, help mij, de verdediger ex-Anderlecht, de Bast, dat die eigenlijk niet mocht spelen zelfs, en dat hij toch aan de kern is toegevoegd en dat Rudy Garcia dat blijkbaar toch ook deels wist dat het een moeilijk verhaal zou worden. Ja, de Bast was dan ook nog, kwam uit een zware blessure. Ja, dan moet je Mika Gods inderdaad meenemen en de Bast thuis laten. Maar er is ook wel een verschil, vind ik, tussen iemand binnenhalen bij een ploeg of iemand meenemen naar een toernooi. Ja. Want als je iemand binnenhaalt bij een club, zoals PSG, en dan zie je ook de toekomst erin. En iedereen weet ook dat Mika Gods een mooie toekomst heeft bij de Rode Duivels. Ja. Alleen, die 3 het was het weken, moment... Het WK was in nu die in 3 juni. weken. Ja, In die 3 het WK was nu weken in juni en niet over maar hij is jaar. jong en hij is heel veel geld waard omdat hij zo jong is en omdat hij zoveel toekomst heeft. Ja. En dus bij PSG zou hij nog jaren moeten zitten en geen toernooi moeten spelen van 3 weken. En ook omdat je op dat moment in de selectie inderdaad op de plaats van de flankaanvallers wel de nodige alternatieven al had. En als je toch van plan bent om die eerder te gebruiken, om maar iemand te noemen, Luke Bacchio, Doku, Trossard, je hebt de concurrentie was daar erg groot. Dus ja, moet je hem dan meenemen om gewoon achteraf te kunnen zeggen van ja, ik heb hem meegenomen, dus komt er geen kritiek op. Dus ja, Nee. dat vind ik een beetje... Mocht PSG al Doku, Luke Bacchio, Trossard hebben, dan zouden ze misschien Mika Gods niet aangetrokken hebben. Dus ik bedoel, het is een beetje scheef. Ja. Oké, maar mooie transfer voor Mika Gods, dat vooral. Zeker. Alleszins. En verdiend, als je ziet welk seizoen hij gespeeld heeft en welk potentieel hij heeft vooral. Nu, het kan ook alleen maar voor de nieuwe bondscoach Mark van Bommel, kan het alleen maar goed zijn als hij ook zijn kansen krijgt bij PSG en aan spelen toekomt. Ja, dan gaat hij daar veel bij leren. Dat staat Hij zal vast. sowieso door te trainen op een veel hoger niveau. Dat ook. Want Maar ja, die dat matchen ook- blijven toch belangrijk. dat is ook Nu, een stof- ze zijn op verschillende fronten actief. En als je ziet, ik heb vandaag een stuk gelezen bij ons ook van collega Wim Konings over de manier waarop dat PSG eigenlijk die talenten toch gebruikt ook. Dat hij zijn kansen wel degelijk gaat krijgen. En En daar het gaat is hij ook toch van een verschil, meerwaarde want zijn. dat was toch ook de kritiek, dacht ik. En dat was ook een van de redenen om hem niet mee te nemen. Dat was zijn beste prestatie, zijn meeste goals maakt hij in wedstrijden in de competitie tegen de mindere tegenstrevers. Ja. Dat was zo van, hij schittert pas echt als het makkelijk gaat. En ja, daarvoor heb je als bondscoach graag, denk ik, dat hij een stap hoger opzet. Ja, het argument valt helemaal weg Ja. nu. Hè. Dus, Ja, Mika Gods was erbij in Chicago toen de Belgen daar die nachtelijke wedstrijd speelden tegen Mexico. En toen had hij het moeilijk. Ook met het viriele fysieke spel van de Zuid-Amerikanen. Ja, is toch helemaal anders. En heeft hij een paar keer ook proberen de actie in te zetten, werd hij direct afgeblokt. Ja, ging hij wat op zekerheid spelen. En misschien heeft dat toen wel meegespeeld bij Rudy Garcia, inderdaad. Met andere woorden, hij gaat sowieso stappen zetten en het is een mooie transfer. Goed, dan zijn we rond voor deze week. Dank nu al. Nu al, ja.
Dankjewel Marnik en Christophe voor jullie deskundige analyses. Dankjewel ook Siebe voor de technische ondersteuning en de feitjes. En tot volgende week.